Samome, vorig jaar Vuelta de España, dit jaar de Giro d'Italia. En volgens mij is dat toch wel een iets specialere opdracht, want je gaat nu met de koning van de Giro op stap. Ja, dat is een aparte ervaring, denk ik. Ja. Hij heeft natuurlijk vorig jaar de ronde gewonnen. En ja, dat geeft toch wel een iets andere beleving, denk ik, aan het hele geheel. Maar ja, hoe dan ook, het is ook mijn eerste keer de Ronde van Italië, dus wat dat betreft sowieso speciaal. Maar kijk je dan meer naar uit, naar de Ronde van Italië of naar het werken met de superster in jullie ploeg, Tom Dumoulin? Oh, naar allebei eigenlijk, hè. Het gaat hand in hand eigenlijk samen en het is mooi, het zijn alle twee mooie dingen dus. Er is al veel gezegd, veel geschreven over jouw rol binnen de ploeg. Je bent voorzien als zeg maar de meesterknecht. Word je daar nog bang van of krijg je daar nog rillingen van? Nee, ik krijg geen rillingen van, maar het is wel een speciale taak die dat je meekrijgt. En ik hoop ook echt dat ik van waarde kan zijn heel diep in de wedstrijd voor Tom. En toch een hopelijk een soort van zekerheidje voor hem kan zijn, zeg maar. Dan zou, als ik achteraf terug kan kijken, kan zeggen van ik was er op de momenten dat het moest. Ja, dat zou super zijn. Maar heb je daar twijfels over? Ja, altijd wel een beetje twijfels voor zo'n grote wedstrijd en zeker voor een grote ronde. En de Vuelta was aan de ene kant vorig jaar wel heel goed voor het zelfvertrouwen, omdat ik daar wel zag dat ik gewoon met de beste ook wel mee kon doen in de finales en bij Wilco lang kon blijven. Maar aan de andere kant ben ik me daar ook wel heel erg bewust geworden van hoeveel dat er kan gebeuren in zo'n grote ronde. Dus en twijfels over je vorm, hoe het gaat, die heb ik eigenlijk altijd wel voor een wedstrijd. Nu ben je een renner die er ook om bekend staat dat hij wat verder kijkt dan de grenzen van het wielrennen. Je bent hier op zeer historische grond, Israël. Wat heb je er tot nu toe van meegekregen? Ja, we zijn hier pas gisteravond best wel laat aangekomen. Dus nog niet zo bijster veel van meegekregen. We zijn hier door de achterwijken van Jeruzalem een beetje naar binnen gereden. Er was niet zo heel veel soeps. Maar ja, hier achter me zie je de oude stad eigenlijk liggen. En daar zijn we gisteren een poging gedaan om daar naartoe te wandelen. Dat is mislukt. Maar dat schijnt wel heel erg mooi te zijn. Dus misschien vanavond weer een poging wagen. Inspireert zijn omgeving je nou om nog harder te fietsen? Nee, niet speciaal. Nee, ik ben altijd gemotiveerd en geïnspireerd om zo hard mogelijk te fietsen.